Je krijgt bij meester Liekele voordelrieden, maar een hele optocht, maar alle squallen ben. Hoe ben je op dit idee kwam? We vonden het heel leuk dat we in dat ier zitten dat de meester de baby kreeg. En we vonden het heel jammer dat we nou thuis moesten blowen. Dus toen zei ik tegen hem, ik wil heel graag de baby en zij in het echt zien. En zei hem, nou dan moeten we even een oplossing bedenken. En toen ben we eigenlijk mijn klas op het idee kwam. We zijn net heel lang mee bezig geweest. We moesten eerst de cadeautjes uit zieken. En dat hebben we een beetje online in onze klas hebben. En toen is er eigenlijk één ding uitsprong, dat vonden we al heel leuk. En toen wie dat, ik weet niet, juist was wie binnenkwam. En toen zei men dan, ik heb moe en ik wil de opdracht aan. Nou, meester Liekele, een hele verrassing krijgt mij alle band van squallen. Nou, zo is dat wel, ja. Dit gingen we net verwachten. Ik hier al wat een tip gekregen, maar nee, dit had ik net verwachten. Wel heel mooi zo. Vreemde tiert nou, vooral omdat de squallen tegen binnen, maar wel hartstikke mooi. Ik ga zelf iets maken, een liedje. En daar ga ik het sterrenbeeld van de baby op maken. En de namen en de datum en zo. En dan straks hopelijk naar je oren en nog trakteren. Ja, dat denk ik wel. Ik hier al iets in de hol om te doen na je weekend, dus misschien ook dat ik nou even. Maar even zien en dan was dan het natuurlijk altijd wel eens kwaliteit te kennen. Nou, ik vond het super leuk om de baby te zien en het weer super leuk. Dat meeste en Jenny die vonden het zelf ook super leuk.